In het Odepark vond zondag rock in het park plaats. Het Venraadse Rockkoor verzorgde samen met 2 bands een muzikale middag. It's my life, it's Ja, er was iemand van ons die is hier vrijwilligster en die zei van misschien is het leuk om een keer hier bij het Odepark op gaan te treden in het theehuis. Nou, daar hebben we opgepakt. En toen hadden we nog niet genoeg repertoire om een heel programma te doen. Dus toen dan gaan we er een bandje bij vragen. En dat was toen ook al de band van Sef. Onze band heet Before Monday en vorig jaar hebben we voor de eerste keer dus samen gedaan. En dat is zo goed bevallen. Dat we zeiden, nou laten we dit doen en nog een andere band erbij vragen. Kijken hoe dat werkt. Ik zag dat jullie al behoorlijk veel leden hebben. Wat is jullie geheim? Nou, ik denk dat er geen geheim is. We treden op en als we een optreden hebben gehad, ja, dan komen er mensen vragen van, kunnen we ook bij jullie koor meezingen? En zo is dat iedere keer gegaan eigenlijk. Dus jullie hebben eigenlijk geworven via optredens door het enthousiasme van jullie en ook van jullie dirigent. Onze dirigent Jacqueline Feyenoord, die straalt zoveel energie uit, dat heb je net wel gezien. En enthousiasme en passie, dat slaat gewoon over. En wat is het mooi, we zijn gewoon een vriendengroep. Het is gewoon één vriendenkliek geworden in de loop der jaren. En dat gaat geweldig. We willen ook niet veel groter worden. Er mogen nog wel een paar bassen bij trouwens, met name. Maar we zijn ook de vrouw is best goed als je vergelijkt met de andere koren. Dus de gezelligheid, een vriendengroep is het. Jullie zijn nou bijna aan toe aan het eerste lustrum. Wat was nou het hoogtepunt van de afgelopen jaren? Dus jou. Nou, dat is heel duidelijk. Dat kan niet missen in Amsterdam Paradiso. Dat was werkelijk voor ons in 2024 was dat echt super. Dat was zo'n belevenis. We mochten maar een paar nummers zingen, maar alles bij elkaar. De hele entourage, die ramen daar, ja, die rocktempel, ja, daar wil iedereen een keer staan. Maar wij stonden er. Zeggen dat het festival dat we vorig jaar gehad hebben, dat is Rock en Roy presenteert in MFC in Brugske. En daar hebben 19 bands opgetreden, 200 artiesten zo'n beetje. Dat vond ik wel een hoogtepunt, moet ik zeggen. Dat was ook een start om gewoon ons te presenteren in het fanreizen. En dat was helemaal top. Dat gaan we dit jaar weer doen. En als er nog mensen zijn die deel willen nemen, het mag alles zijn als het maar iets met muziek te maken heeft. Het mag percussie zijn, het mag bandjes zijn, het mag zang zijn. Dan meld je aan. Kijk even op de site www.rockandroy.nl. En voor alle andere mensen, zet het vast in de agenda. 28 september, zondag 28 september, MFC in Brugske. Het is echt een hele dag muziek, allerlei van alles wat. Ja, geweldig. Vorig jaar was het echt geweldig geslaagd. Voor mij een hoogtepunt. Jullie hebben nog wat andere optredens in het verschiet de komende maanden. Het mooiste is dat we waarschijnlijk naar Hasselt gaan, naar de Jeneverfeest in België. Dat is, daar verheugen we ons nu al op. En daar geven we dan 3 optredens, maar ja, gewoon daar in Hasselt te zijn, zo'n mooie stad. Ja, en dan gaan we met een hele bus, er gaan van alles en nog wat gaat er mee. En dan, dat wordt één groot feest. En over 2 weken gaan we ook naar Hengelo, dat is het korenfestival. En inderdaad, in oktober de Jeneverfeesten in België. In België kent iedereen de Jeneverfeesten in Hasselt. Er komen 100.000 man op af in dat weekend. Dus en daar zijn we ook voor gevraagd. Ja, mooi toch?